Is het mogelijk om twee-factor authenticatie in te stellen in een account? Doe dat ook. Want zo'n tweede factor kan net het verschil maken tussen gehackt worden en niet gehackt worden. Een tweede factor is meestal iets wat jij ook hebt. Bijvoorbeeld je eigen telefoon of een unieke code die je krijgt op het moment dat je in wil loggen. Het is een kleine moeite om in te stellen en maakt je heel erg veel veiliger.